Shit, was het even shit. Tafels doen. Hij stond een appeltje. Maar is die wel? Eerst kijk maar. Ach, wat gezellig, jongens. Wat een hulp, joh. Wat een hulp. Vast. Neem maar. Goeiemorgen. En naaien. Vlog. Hallo. Youth op de planning. Nou jongens, morgen is het Safir. De eerste opnames van videoclips. Beppe Poets. Ja. Morgen hebben we de eerste opname van Rap Grut. En die daarna de opnames van Zwemdiploma A. Dus ik zal jullie de laatste tarrieringen doen. Het laatste spul nog een beetje als nog even checken. En nog even de teksten goed terugnemen. En de akkoorden. Want ik word ook bij gitaar spelen natuurlijk. Nou, even checken ook alles haar. Dus dat is eigenlijk wat Youth op de planning staat. Ik zou zeggen via net te abonneren en te liken. En ik neem je Youth weer mee. Nou, als allereerst zal ik even de teksten nog maar even trillen. Wat met hem zitten? Dan pak ik mijn tafelstoel even heen. Ja, was naast met hem zitten? Nou, dat mag wel. Even een tafelstoel erbij. Nou ja, ik had natuurlijk de versje zelfs kleur. Dus op zich de teksten weet ik wel. Maar dan ben je en daar toen nog wat op het laatste moment de ding verhoren. Maar het gaat me de benam om hoe zong ik het. Want ik kan natuurlijk op duizend verschillende manieren zongen. Hier wat heger, daar wat voor, daar wat. Dus ik was echt even goed jaren hoe zong ik het. Want het werd een soort van playback was het eigenlijk dorst. Dus dat wordt wat synchroon was. Dus ik zal even goed het hartje doen. Mooi hè, Rinkje? Tja, was het even shit. Tafels doen. Ja, maar zo is het gaan. Nou, het zijn snoepjes, maar dit is echt ideaal. Ik ben eigenlijk gewoon, droeg de vruchtjes, zeg maar. Nou ja, als het toch wat lekker is, maar toch wat zoens. Zullen we dat doen? Wat is soep? Oh, lekker. Zo even. Zo, ben gewoon iets, droeg de vruchtjes. Yes, kijk, was dit mijn kleed, vriend? Gewoon mijn kleed op. Zullen we eerst de versjes zo even jaren? Ja. Ja, jaren eens even en dan show ik met een beetje mij. Maar met jaren hoe het precies zong wordt. Ja. Misschien kun je toen ook wel heel daar heen. Ja. Nou ja, dan kom ik nog echt jaren van hoe start ik in en waar heb ik adem. Een beetje dezelfde manier. Dit, dan ga ik weer maar ik zo volle lietse jongen, wat best dat als raadbrug. Lietse jongen. Nou, ik had van de week al heel vaak in de auto dat het een beetje insliet, zeg maar. Ja, ik ben nu haast op mijn show, maar die stad. Altijd fleurig, altijd blief. Ja, nou deze die zit er wel in. Dan gaan we nog hier, hè? Voor zwemdiploma. Komt. Hier, mooi doorsnoemen. Doorsnoemen. Dit is voor zwemdiploma A. Voor diploma A. Waar showt het? Is dat Mary? En ze, kom. Spring. Het zweembad met erin. Ik zwem. Zie mij wat water voor die pakken. Dan krijg je nog meer. Moet je een beetje drinken. Ja? In het zwembad met een tonk omheen. Is dat een tonk omheen? Ja. Oké, nou, die twee zitten wel aardig in mijn holle hoe ik het precies jong. Dus ik denk dat het wel slag in maat. Nou ja, dat was maar de scène even opnieuw. Maar ik denk dat het er wel aardig in zit. Dan zal ik nog even de akkoorden even goed checken. De lijst staan in de witse,
Zo lief, zo liet satir. De makkers van mijn man, maar ik ze volle meer. Dan niet bestoot die neren, en just mijn kringen toon. Oké, dan het refrein. Ja. Liedje, net gewoon een Jiske, jou. Wat er? Oh, Jiske, bof komt. Is het een appeltje? Oh, mama, even zien. Jiske lekker appeltje van die kregen. Is het een appeltje? Maar is die wel? Is het wat lekkers kregen? Ik zou wat denken, maar dit wel. Je shit me zo aan. Eigenlijk krijgt Jiske nooit wat oorzaak zien brakken. En hier is ik net heel slecht op oorspel. Dus ik ben heel benieuwd wat er erop is. Wist je wat je? Liedje jongen, wat wist du dat strak grut? Liedje jongen, dat giet me viersen te. Applaus! Pindahoofd! Zwemdiploma. Oh, die staat in E. Nou, ik heb een muziekje. Let op bij ons met de Mari. Oh. Hier is gewoon even die kleed op. Toe. Even af, ja. Op het kleed. Goed. Was er een minuut? Oh my god. Jut is het eindelijk dan Safir voor de diploma A. Na al die mannen oefen je, maar ik kan vaar. Ik pak niet als mij dus weer clean. De badskool maat ik mij. Wat is er? Was weer zitten? Ja. Jongens, nou, zag God dat dus, hè, met zo'n lied. Dan kist eigenlijk 10 keer helemaal niks. Was weer zitten? Ja. Rietse. Nou, tuurlijk liggen we. Waar bist nou dan? Hoe is er zitten? Ja, Jiske, wat doet ze? Ben je hem je mond verstapje? Ja. Was zitten of net? Nou, kom dan. Waar bist? Boe, kom maar. Zet me niet in de tafelstoel. Kom maar mij. Waar is ze, Jiske? Waar is ze? Waar is ze? Yes. Die twak is zo mooi boertje, hè? Zo mooi. Alleen die grote stut van die, hè? Die grote stevige stut van die altijd, dat zwieper in. Ja, die slaat wat vol, hè? Die grote stut. Jeske op die kleed, ja? Eerder was die in een stoel of net? Mijn gewoon een gitaar spelen. Was die in een stoel of was gewoon in een boertje? Was zit of net? Ja. Nou, kom hier dan. Maar wij hebben het goed van die pakken. Oh, wat doe Ja, zie ik wat van die pakken? Wat zegt u? Die? Timbrief? Ja. Ja, zie je dat nou? Nou, poging 16. We gaan fleurig verder. In het zwembad ben ik vogelvrij. Ik spring, zat van de kant. Het zwembad erin. Ik zwem, tot door de ring. Was ik nee als die. Was ik nee als die. Ah, ik zie hel je nog een keer goed en toch een nee. In het zwembad ben ik vogelvrij. Wat maakt knap op? Ja, men helpt die samen. Men blijven dit versje spelen, dan helpen die. Ze maar dat spiekertje in het gatje gaan. Zo. En dan timmeren, met de hamer erop. Goed slaan, beuken. Ik spring, zat door de ring. Het zwembad erin. Ja, akkoorden zit erin, teksten zit erin. Ze met nou en met die. Oh, ik kan die helpen. Ja, ik moet die helpen. Ik heb een gitaar aan de kant. Een gitaar aan even inpakken en met nog al je spul inpakken van Ilda. Want Ilda gaat een nachtje uit van huis bij opa en beppe. Want ik ben echt 2 dagen, nou heel lange dagen voort. Dus nou, dan gaat ze lekker naar opa en beppe.
En Zaken met gewoon een squal en Jelke, die komt dan met hem wel daar in de studio vreed. En sneun ging Rolf Jan, Zaken en Jaren ik de hele dag met de studio in. Dus we hadden 12 lange, maar hele leuke dagen. En ik ben heel nieuwsgierig naar het eindresultaat. Dus er is misschien dat het aardig rap monteerd wordt zal. Dus nou ja, dan komt het eindresultaat ook mooi vlot. Tja, wat stopt timmer je? Ze slaan ze. Oh, Mim! Je direct slaan? Sla die er maar in, die. Voelen, slaan. Ja, ja. Tada! Moeilijk hè, die lietse speakertjes. Ja. Die, moest die eens maar? Doe die. Die met ertussenin. Kom maar. Mem troopt er eerst een beetje zien. Die ik. Nou, dan ga je weer. Ja, was klaar, vang even weg. Wauw, die nog? Oh, dat komt net helemaal goed. Net een beetje naar de zin. Ja, sla maar weer. Hamer heet dat. Een hamer. Een hamer. Die het jere. Voelen. Voelen. Juist, kom op. Ja, drukke knekken. Met hem helpen een beetje? Zo, kom maar achter die stil. Hou maar beet. Je kist het zelf hoor. Nou, die wil net zo best wel. Ja. Oh, nog eentje heen, dan is het klaar. Tada! Maar met Charlotte? Zo jongens. Zo mooi. Tada, wat zei je dan? Mooi. Is het nog een keer? Zo, ik kan nog wel een blakje binnen. Oh, ik ben de schroefjes op. Ik denk het al. Nou, maar we hebben een pil los. Ja, ik heb het nog een keer. Nou, die vernieuwd hebben we correct even, hoop je. Dus zal ik even checken of ik alles ga. Ik ga de kleren hier hingen. Oh, die gitaar kan ik vast wel even inpakken. Daar ben ik nog klaar mee. Dus ik doe er echt vast in. Ik ga nog een gitaarstand in mij. En hierin zit echt een hele coole microfoon. Dat is echt een orde. Dat is een retro. Zo. Dus die geeft mij. Squon, zwemklimfer, zwemdiploma. Ik zal alles nog even een keer checken dat alles erin zit. Maar eerst de gitaar even inpakken. Gitaar mij. Net onbelangrijk. Ik kan eigenlijk vast wat even in de auto zetten. Het scheelt niet meer mannen, hè, want die maakt hier met hier voort. Ik zal eerst nog even de cup en hier speelbeelden zitten. Dat lijkt nog wel hier natuurlijk. Ik heb bij de app mij. Oké, yes. Vies voor mijn bak in die is. Beetje nou net jij de binnenwest in. Waarom? Meestal zit er wel tegen, dat komt er hier net natuurlijk. Als je die op mij gaat. Die van de schiet echt aan. Ik ga hier altijd wat te volle mij dan te min. Want nou ja, de opnames binnen in Gardiek. Dus ik is net zeggen van ik die hut even een hoes of wat ik maak. Dus nou ja, daar zei ik neem gewoon zo vol mogelijk mij. Nou ja, ik ga de auto maar, dus ik kan mooi erin lezen. Ik maak het altijd binnen. Maar alleen nog naar de winkel om een donut van iemand hier verjaardag. En je gaat nou gewoon. En ik dacht ik die nog wel hier, maar ik denk dat die voor het smieten is bij de overkoming. Ze zei het al, zoiets een pruttenfort. En ik denk van, ja, dan nog iets. Oeh, ik heel weg. Ik zei het heel weg. Ja. Ze is gewoon praten van me. Ze stiekemje. Hey, oh, zit toch in die noos? Getsy daddy. Hier, appeltje haast om op te eten. Bah. Net de waan. Has me klaar. Net de waan vies. Bah. Nee. Volgens mij kan je helpen met hierspul, hé. Ja? Net waan is vies. Kom. Fiets toe erheen. Wat is toe voor je is? Is het touwtje voor? En dan vooruit. Maar toch maar goed. Eerst kijk maar. Ach, wat gezellig jongens. Wat een hulp, joh. Wat een hulp. Dus jongen, hier is touwtje voor. Waar is die nou weer bij? Nou, zo.
wist heel dit wat stoort in die ding. Helemaal heel niks. We zetten fleurig verder. Wat ben je? Wat is dat? Met mijn kamer zijn mij, maar met mijn broer. Wat is er daar? Oh, hier is mijn tasje. Dit is los. Oh, wat leuk. Dat machine is helemaal lang. Maak ik me ook leuk? Zitten. Vast. Vast. Neem maar. Nou, ik denk dat ik al zo hard. Ik zet nog wat sieraden in smitten. Misschien toch nog leuk. Liep het of net. Dan ga ik nog mij. Nou. Wat sieraadjes nog maar. Misschien dat ik dat nog broeken kan. Doe ik echt maar in het toilet. Als het is. Ja. Zo. Nou, ik kan dit zo in de auto. Ik zal echt nog even mijn nagels aanlakken. Want dat lijkt toch altijd wel mooi op die clips. Ja, ik vind zelf nagelijk heel mooi. Alleen het er altijd zo gauw weer aan. Maar bij deze beide clips kan ik wel mooi reet op haar. Dus die hier ik al even heller. Wat doe je? Ben je hem te jaren aan het watje? Tja. Deze. Dus die zit ik zo nog even opdwan. Eerst de auto even leeg. Dan kan ik het oorspul in doen. Yep. Dit is leuk, Hilda. Wist je mijn Jeske aan het watje? Ja. Ja. Ik vertrouw haar net al in, maar dat touw hier in de hoes, dus ik wacht zo. Ik ga die aan de auto leggen. Laat ze eerst een mooi badje. Ze hebben een mooi badje. Doe ik een glasje water. Dus moet ook wel weer. Kom maar, met mijn helft erbij. Maar heel normaal maasje aan. Zullen we eens even zien dat Jeske goed aan de rust staat? Zullen we het proberen? Ja. Kom eens Jeske, kom eens. Zitten. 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 Maar staan ze fast. Jou maar aan Jeske, zij is fast. Jou maar hoor. Zitten. Dan zijn we zitten gaan. Net op me. Ze is nog niet scoort. Nou, maar zei ze fast. Zeg maar, juist het baltje, zeg maar fast. Goed zo! Dat cool? Oh, daar rolt er al bij. Shit. Meisjes. Mijn opa. Ja. Look. Jeske. Lippen los. Los. Goed. Je luistert wel goed, hè? Zitten. Zit. Goed zo. Maar je wel voorzichtig hoe je... Zitten, zei ik. Zij voorzichtig. En dan zei je staan... Jou maar hoor. Jou maar eerst. Maar fast. Jou zijn de mollen. Shit. Fast. Ja? Los. Nou, heel daar. Fast. Oh ja, dat... Oh! Dat heb ik wel echt mooi. Ja. Oh, we gaan erin. Hallo boefie. Ga maar mooi op die kleed. Goed, zo brave hond. Wel leven is. Zullen jij wat uit de auto pakken? Ja. Ga eens maar even met mij maken. Jeske mooi een badje. Ja, dat maar een jes. Ja, maar een Jeske alle touw. Breng maar een Jeske. Zal je Jeske nog meer touw? Niet al. Ja, lekker badje. Dat was je. Hondsa. Hoppatee. Zo, kun je eens maar een badje. Jullie hebben spullen in de auto. Kom maar. Nou, de auto is leeg. Jeske wil even naar boeten. Die mij heel graag boeten. Want heel veel mensen zeggen van... is Jeske net zo vol in de hoes? Nee, dat klopt. Hier is jongens altijd wel in de hoes. Dus jongens naar het eten. Of eigenlijk meestal wat eten. Dan komt er al in de hoes. Maar hoe daar had het er net zo volle verlet van. Hier mij graag boeten badje. Hé? Jeske vaak boeten? Ik ben Pika. Jeske vaak boeten, hè? Dit is ik zou naar de auto brengen. De auto is nog leeg. Ik ga de bijna mijn vest uithalen. Kan die mij naar opa en beppen? Opa, papa.
Ja? En dan maak ik hem nog even een tasklassiekje van Ildau. Een sleepzak mij. En een pyjama. Pama. En skinnekleren. Klem. En pampers. Pampers. En ik zei dat ik nog een neepak pampers maat. Maar ik moest toch nog om die donut. Dus dan kan het mooi in loop. Dus ik zal Ilde haar tas even klaarzieken. En dan gaan we maar even naar de... Ja, naar de drogist om pampers en om een donut verjaardag hier. Nou, dit maakt alleen met mij Ildau. En nog wat meer pampertjes, maar die maakt mij nog een helje. Door die lama dichtskot. Goed net al je riepen. Ildau, doe maar dicht, met mijn kleer. Kies door dicht doen? Drukken. Die dicht. Kom op. Tegen vingers. Juist. Let die maar mooi. Die heb ik nog even. Nou, we alles hier gewoon. Pyjama had me al, hé. En de sleeps. Oh, die knuffeltjes. Welke knuffeltjes was mij gaan naar beppen? Hé. Welke knuffel met mij naar beppen? Zie ik je eens even niet aan uit. Ik kan lekker goed doorpraten, jongens. Nee, die hoeft mij. Knuffel. Uit die bedje. Zie ik je eens even een knuffel op. Welke met mij naar open beppen? Welke was mij haar? Het hinde? Of het hondje? Ja. Hondje? Doen we een hondje en dan we een van die verste knuffels. Ja? Die twee? Die twee? Ja. Oké, doe maar die ik in de tas van open beppen. En waar ben dit, hé? Maar staat linker. Nee, net Nienke. Bente. Jante. Bente. Jan. Ze zei het Jente, want dat vang ik van de trailing heet Jente. Maar de zaken en Bente in hun onesies. Hihi, zo cute. Met een ballon. Ja, dank je. Krijg ik die. Zus, zet me hierin. Zo, mooi plakje. Ja, pak die maar. Ik zet even inpakken. En dan gaan we nog maar even op naar de drogist. Dit is in de bannenwijn. Want Jelke brengt haar bij open beppen. Dan kan ik gewoon zeggen de bannenwijn en alles wat erin zit. Nou, maar dit heb ik maar even wat overal je ding. Huppatee. Kom heel dan even naar de winkel, meid. Dit dan. Ja. Ja, welke kleur doe je dan, hè? Toch die wat, denk ik. Kijk, van die speeltjes van die grutten hebben we die hier. Dit is een ding. Nemen we die ook maar. Oh, wat is dat? Unicorn? Dat is schattig net. Die leuk. Mooi borstel, hé. Dat is mooi. Kom jong, kom verder, maar een pampers pakken. Lukt dat? Oké, gaan we naar de kassa. Dit had jij ook, hè? Want met hem tillen of lukt dat wel? Doe wel stiller. Oké. Waar dat? Peppa? De baby. Baby. Hier, baby. Ach joh, wat een mooi spul. Nou, kroep er maar in. Ik papa. Kroep er maar in. Slaag het dat? Oh jong, kist ik al prutters zelf, hè? Oh, net, we hebben het er maar wel aan. Net over die televisie, doe ik. Doe maar, klim maar in de stoel. Dat hebben we voor de jongen, oké? Zitten. Die erin. Die erin. Ja, zet me naar een vers en geef weer roes. En wat is toen kriegen van die vrouw van de kassa, hé? Ja, 2 washandjes. Ja, shit, is die in de douche, is die mooi mijn wasje, hé? Hier voor zaken en hier voor Ilda. Krijgt zaken Mickey Mouse en Ilda maar de strik in Minnie Mouse. Zo, hoe mooi is dit? Dat is vet. Kist die lekker wasje, holle wasje. Ja, lekker holle wasje. Ja, oh, leuk man. Nou, ik zal dit spul even opredden. Even een pip pampers bij Beppe in de tas. Dit even aan de kant. En dan Ilda maar even lekker kussen. En dan kan ik mijn nagels nog even lakken. En dan ben ik er klaar voor de opnames van de clips Rapgrut en Zwemdiploma A. Ja, die ben cool, hè? Kun je voor mij in bad, hé? Dus ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chillen te downloaden van op je tablet als telefoon. Om het een eindje voor.